Marius, mij hongert. En weet je wat we van jou wel merken? Wat ik naam Schtrucklaunt Guiso. Dat heeft ook met nudlen wat te doen. Dit wordt vielleicht het laatste video zijn, vielleicht wat we woord van nudlen merken. Maar er zijn zoveel honderden soorten recepten. En van der jaar gaat mij in Guiso te merken. En dit is zo'n Guiso als we doen. Dit is ganz wat anders als wat ze een paar wij doen, op verschillende steden. So, nu wil ik het wezen, we worden henna-Fleisch brokken. En dan nog een andere soort Fleisch. Dat wil ik niet doen zijn. Dat is een beetje geheimnis. Ja, maar nu wil ik het wezen, waar we dat saus merken. Da brauchen wir een saus toe. Dat nennt sich ook stir-fry. Maar hier wil we dat dan Schtrucklaunt Guiso nemen. Ik wil dat saus het eerste merken. En dan wil we dat Fleisch ruiken. En dan hebben we al dat toe klaksen. Nou, daar wil ik het wezen, wat we brauchen, om dat saus merken voor ons Schtrucklaunt Guiso. Hier haben wir ein Teellepel fein geriebener Ginger oder Ingwer, ein Teellepel, 1 teaspoon grated ginger. Hier haben wir 3 Teen Chesnick fein gepraßt. Und hier haben wir 6 Eetlepel Sojasauce. Und hier haben wir ein halbes Köffel Butter. Und hier haben wir 3 Eetlepel brüner Zucker. Hier haben wir 1,5 Eetlepel Cornstarch, also ein Verstärkungsmehl, 1,5 Eetlepel. Hier haben wir 2 Eetlepel Sesame Oil, weil ich so haben, wenn nicht, dann lut ihr das gut. Und hier haben wir ein Viertel Teellepel Peper. Nu werden wir das alle topieren, ich will das nach aller Geschmack abschreiben und dann kann ich das auflesen. Da habe ich das aller Geschmack abgeschrieben, was wir brauchen. Da kann ich sagen, hier haben wir ein bisschen Ingwer. Wow, das fein rieben. Uns fehlt ein Teellepel von dort. Und hier haben wir all die Spices. Wow, das alle top in eine Kam nehmen. Und das sehr fein durchrieren. Und dann ist das Sauce rein. Da, das ist alle Beeren haben. Dann wollen wir zuletzt noch das Verstärkungsmehl machen. Durchrieren ist das fertig. En dit is dat vlees wat we van jou worden broken. Dat is bakvlees. Chicken breasts. Waar we dat met peper bestrijden en dat eruit. En waar we hier een pan heet merken. Dan weer rindsvaart nemen. En daar waar we dat henna-vlees broeden. Daar, die pan hebben we fijn heet. En nu wordt het hier krijgt gebroeden. En dit is het grens wat we worden brokken. We gaan hier een beetje wat ze naam bloemkool, een beetje broccoli, een beetje jalmeer, een beetje peperschoten, vielleicht nog sippelen en een beetje pilsje ertoe. Dat wordt van die een zeer schöne Guiso geven. Je kan je dat aan zo'n grote bieder snijden, je dat aan janken. En weer een pilsje gleicht, mushrooms. Dan doe je nog wat pilsje maken. We gleichen een zeer pilsje. Mushrooms. So, wir schneiden die an Viertels. Und wir gleichen das angeheuer, so ja. Weil ihr nicht gleichen, lohnt ihr die aus. Da, nu haben wir das ganz rein. Na ja, hier haben wir die Nudlen. So ein paar Nudlen, was sie brauchen, zum kommt die Suppe machen. Wo wir die Gurk jagen. Und dann sind die rein. Zum nachher macht den Guiso machen. En weet je wat, de kleine lusjes pulver wat ze er maar bij hebben om deze op te maken. Die wordt ook, maakt het voeder schaden, want we worden de nudlen krijgen. Dat geloof ik juist een zeer fijn smaak. En we hebben nog meer gekregen voor je een sippel te maken. We willen nog een sippel abschneiden. Dat smaakt immer schön. Nou, zet maar. Nu kijkt het voeder, nu worden de nudlen goed kijken. En dan zijn die eruit. En wat we worden doen is, we worden de nudlen, waar we de schooi gekakt hebben, waar we die afzien en dan nog daar spelen met koud water, dat we ons hier in de aard met kijken. En dan waar we de loten afleiden wat de smaak erin staat. En dan zien we die af. En dat juice, dat is eigenlijk zo'n henna-soep van dat pulver wat we er maken hadden, dat willen we heel nog wat anders. Ja, dan hier nog maar soep maken. Nou ja, ons henna-vlees is nu smaak hoor. Waar we dat eruit nemen. En dat laat afchalen, dan wordt het een smakke bieten gesneden en staat ook eruit. En weet je wat dit is? Dit is het geheimnis wat we er nog maken willen. Dat is shrimp.
camarones. Die wil we ook maken aan zijn Schtrucklaunt Guiso. En hier hebben we een beetje een diepe pan, waar we van ongeveer een gouden eetlepel smalt nemen. 1 tablespoon of oil. En dan wordt het er nog doorgaan. Dan willen we vangen te broeden. Het eerste waar we opvangen met een pilsje. En gewoon niet helemaal zoveel water. Zo, dan worden we de eerste minuut of 2 broeden en dan worden we met het nächste opvangen. En dan wordt het grijns ook nog. Wordt dat meerdere minuten durchbroeden, maar het van weer dik te worden. En dan is dat eruit om dat even te maken. Dat heeft immer een zeer smakke kleur. Zit je einfach een Weihnacht met de strome kleren. Een Fleisch schmeckt oft gekühlt. Nu wordt het een smakke kleine Bitte geschnitten, wat we op eenmaal in een Mühl nemen, een hops en dan is dat ook eruit. Het nächste wat we worden doen is waar we dat Heinafleisch maken, dat Grünsterk. En dat Grüns willen we oppassen dat we dat niet te week krijgen, dat zal niet mushy worden. En te ganze laatst waar we nog de shrimp, de camarones te maken, die zijn ze meer goed. Nu wordt dat eenmaal een klein beetje durchbrood en dan wordt dat saus, wat we gemerkt hebben, te maken. Dat wordt we dan nu wel. Nu willen we dat saus, wat we gemerkt hebben, te maken. En dan willen we dat wat een kerken brengen en dan zijn, dan wordt dat zeer fijn dik worden. Zo. Klein beetje geduldig zijn, dat alle dorms gaan dat alle maken en dan wil je zijn. En dat is eenmaal kerken dit dan. Dat versterkingsmeel, dat cornstarch, dat merkt dat saus zeer fijn dik wordt. Zo, check hem al. Nu vangt het aan te kerken. Nu wordt het een paar minuten doorkerken en dat saus dat wordt zeer fijn dik. Na het eindje wat er nu nog veel is, de nudlen te maken hier en dan zijn we uit te eten. Oké, nu blijft het niet onder het eeuwig als de nudlen gemaakt. Karakter staat. En dan is ons ogen kastruiden. Nu hebben we de schijt daar hier dat het alle fijn verdierd is. En voilà, Schtrucklaunt Guiso. Nou, nu gaan we nog op hier om te hongeren en dat trekt even schijn. Zo, nu zijn we uit om eten. Wat leuk je. Zet het een schijn smaken naar de wald. Waar we 7 even deel holen en daar wel we erst hebben. Daar wordt je eenmaal per bellen wezen. Dit weer het Grüns. En hier staat alles uit. Nu hebben we hier een schieferlei geschapt. Ik hoop je gleichen dort en je interessiert dort, lopen we weten wat je smaakt heeft. En van wo je zijn, dat red ik immer sehr veel. So. Dankeschön hier von Schtrucklaunt, Buena Vista. Auf Wiedersehen.